Juster winnen de Ljouwers in alle gevallen superieur aan FC Dordrecht. Dit is Tim Bakens in de 8e minuut. Paaskop Oebeles Kokker. Die bezint het Tigadouini. En die vindt Martijn Barto. En de spits van Cambuur scoort in de 8e minuut de openingstreffer. Een prima aanval van Cambuur. Mooi al rond toch Martijn Barto. Die het Josimar Lima steenlid en keeper Stef Doudé passeert. Dus letter kan Cambuur al op een 2-0 vastsprong komen. Als hier Barto Oebeles Kokker vindt. Heel wel vrij voor Stef Doudé. Als Kokker mist, dat hier de 2-0 wijzen hadden en dan hier de wedstrijd al verrijst in de knip zitten bij de Ljouters. Nou kind Dordrecht wat rondwan. Hier via Fouad Ibdalahe. Maar het is Leonard Nienhuis, de keeper van Cambuur, die het prima oerrein bloot. Rest aan 1-0 voor Cambuur. In de tweede helft op een ei de beste kansen van de Ljouters. Dit is op een ei Martijn Barto. Vindt Kokker vindt Bakker. Die lekkert zijn tegenstander keurig kwijt en passeert Stef Doudé voor de tweede keer. Prima doelpunt van Cambuur op een ei. Mooi voetbal in Tastonkam. Bij de aanronder Erik Bakker. En daarmee ziet de wedstrijd van de Ljouters wel in de knip. Maar er zou nog een doelpunt bij komen. Als hier de bal inspelen wordt in de 16 meter. Hier wat eerst onderuit gaat. Maar het speelt nog terug omdat Tigadouini in balbezit komt. Maar die krijgt een beuk van Jeffrey Fortes. En dan gaat de bal wel op halve meter. Duidelijk te zien in de herhelling. Door het trading van Fortes, Tigadouini onderuit, Erik Bakker maar het vonnis voltrekken en de dochter prima. In de blessuretijd zet hij de eindstand van Dordrecht Cambuur op een 3-0 overwinning voor Cambuur. En daarmee door de Ljouters weer volslaan mij in de race om de titel. Ja, we kunnen heel lang komen met 4 wedstrijden spelen. En ik hoop het een beetje begint te leven in Ljouwert en omstreken, maar vooral buiten in de selectie. En dat zegt veel naar waarom. Wij kennen, we gaan nu snijden de Graafschap. Ja, dat wordt nou weer het sleutelduel, want dan, als Ster wint, ja, dan krijg je nog weer wat hoger op. Want je komt op 2 punten van de koprenner. Ja, ik bedoel, dan doe je het ook gewoon mee. Wil je hem dat ik uitspreken? Nou, ik wil wel uitspreken dat we mij doen, want ik vind het leuk om prijzen te spelen. Maar van mijn leeftijd ook wel bij de jongens, hè?